daar staat er a stamp. An imprinted stamp. Geïmplementeerd in je lichaam. Dat staat er. Oké? Het is helemaal iets anders van het andere woord mark. Dus daarom wil ik je laten zien van de mark. Wat Cain heeft gekregen. Het is gewoon hoe heet het ook alweer? Een distinguished in appearance. Dus een uitzonderlijkheid in appearances. Wat is dat Nederlands woord voor appearances? In uiterlijk, ja. Een uitzonderlijkheid een uitzonderlijkheid in uiterlijk. Oké? Dat is het. Dat is het als je de full understanding hebt van het Hebreeuwse woord en je hebt het full understanding van het Griekse woord. Dan weet je dat dit, mark, in Genesis chapter 15 betekent een uitzonderlijke uiterlijk. En dat is wit huid. Want iedereen had donker huid vroeger. Oké, maar dan gaan we verder. And Cain went out from the presence of the Lord, and dwelt in the land of Nod, on the east of Eden. And dwelt in the land of Nod, on the east of Eden. Dus daar zo ging hij chillen. Cain, de broer van Abel. Eden is de aarde. And Cain knew his wife, and she conceived. Cain knew his wife, and she conceived. Daar laten we weer zien, de enige manier hoe je een vrouw kent is door haar te neuken. Klaar, door seks te hebben met die vrouw. Zo leer je dat kennen. Niet op een date nemen, of je gaat chillen in de bioscoop, wat de hel dan ook. Zo ken je een vrouw niet. Zo zie je alleen hoe ze eruit ziet. Maar zodra je seks met haar hebt, dan ga je dat leren kennen. Zo ken je een vrouw. En dan wordt ze zwanger. Wat haar taak is. And bare Enoch. And he builded a city, and called the name of the city after the name of his son, Enoch. Cain kon een stad bouwen. Kan je zien hoe slim die mensen van vroeger waren. Hij heeft de hele stad gebouwd. Oké? En hij noemde dat stad na zijn zoon Enoch. En het woord Enoch betekent dedicated. Dedicated. Ik ben even de Nederlandse vertaling vergeten. Wacht even. Het woord dedicated. Wat betekent? In het Nederlandse. Wat het in het Nederlands. Hoe het gezegd wordt in het Nederlands. Wacht even. Gewijd. Ja. Translated of heaven. Oké, verder. And unto Enoch was born Irad, and Irad begat Mahushael, and Mahushael begat Methusael, and Methusael begat Lamech. And Lamech took unto him 2 wives. Ja, ze zeggen nu gewoon de history van Cain zijn kinderen. Oké, en Lamech. Waar staat dat? En Lamech took unto him 2 wives. Dus Lamech, hij had 2 vrouwen. The name of the one was Adah, and the name of the other Zillah. And Adah bare Jabal. He was the father of such as dwell in tents, and of such as have cattle. And his brother's name was Jubal. He was the father of all such as handle the harp and organ. And Zillah. Dus de eerste zoon
Jabal, hij was eentje die in tents altijd dwelde. Gewoon in tents, weet je toch? En hij heeft veel vee, cattle. En de andere, hij was de vader van degene, van de kinderen die hielden van de harp en een andere muziekinstrument, de organ. Organ is een musical instrument, is een fluit. Weet je, een reedpipe. Een reedpijp, gewoon een pijp. Je weet toch, een fluit is een kleine pijpje en dan heeft het gaten erin. Dat is een pijp, je weet toch. Een fluit, een musical instrument, dat is een organ. Oké, gaan we verder. Hier is niet echt veel belangrijk. Ze gaan alleen de history vertellen wat er gebeurde en dat soort dingen. Maar we gaan het toch een beetje breakdown. Of eens uitleg geven, bedoel ik. Downbreken, toch? Oké, goed in beeld, ja. Oké, verder. She also bare Tubal Cain, an instructor of every artificer in brass and iron. And the sister of Tubal Cain was Naamah. And Lamech said, Tubal Cain was de instructor van alle bras en ijzer. Dus ze waren al lang bezig met bouwen. Dus wanneer ze zeggen zo, civilization begon with the Greeks. Witte mensen civilization, want hun waren in de grotten. Dus daar moet je niet in geloven. What about the pharaohs? Zelfs die Afrikanen hadden een betere society, civilization. De Babyloniërs waren ook waren Ethiopiërs. Hun hadden ook betere dingen, society, civilization. Wat nog meer? De Persians en de Medes. Dat zijn de hun die staan in de Hawaii type en zo. Hun hadden ook een betere civilization. Dus ze zijn full of shit. Ze zijn full of shit. Witte mensen zijn full of shit. Ze liegen de tering. Ze verdraaien alles. Heel history is helemaal anders dan wat ze je geleerd hebben. Natuurlijk. Als ik jou kidnap. Ze noemen het Stockholm syndroom. Als ik jou kidnap. Ja, dat is het ook. Maar als ik jou kidnap, toch? Van je moeder, wanneer je een kleine baby bent. Of van je ouders. En ik ga je leren dat juist die ouders van jou slechte mensen zijn. En ik ga je alleen maar shit leren over ze. Je gaat het geloven. Je gelooft mij. Want ik ben klein, ik ben dom, ik weet niks. Ik luister naar jou. Ik leer van jou. En zo zijn wij overgenomen. Wij zijn in slavernij gezet. Ze hebben onze voorouders doodgemaakt. En dan gaan ze nu ons bullshit leren van over onze voorouders. Terwijl het helemaal niet zo is. Maar wij kunnen ze niet vragen, want ze zijn dood. Oké, ga door. Unto his wives, Hear my voice, ye wives of Lamech. Hearken unto my speech. For I have slain a man to my wounding, and a young man to my hurt. And Lamech said unto his wives and Zillah, Tubal Cain. Wacht even, laten we kijken wat Tubal Cain betekent. Want Tubal Cain is een van de kinderen van Cain, zijn kleinzoon. Tubal Cain, thou wilt be brought of Cain. Jij bent van Cain. Tubal Cain. Jij bent gebracht van de spear. A thrusting instrument. And Lamech said unto his wives, Ada and Zillah, Hear my voice, ye wives of Lamech. Hearken unto my speech, for I have slain a man to my wounding, and a young man to my hurt. Dus hij killed people. I have slain. The word slain is to kill. And I wound people and I hurt people. To my hurting and to my wounding. If Cain shall be avenged... Wacht, laat het doorgaan. If Cain shall be avenged sevenfold, truly Lamech 70 and sevenfold. If Cain shall be avenged sevenfold, truly Lamech, hij dus, 70 and sevenfold, 77 keer zo erg, ga je dan gestraft worden. Daarom heb je ook in de casino's, wanneer je 777 hebt, heb je bingo gewoon, heb je gewoon alles gewonnen.
Het woord, dat ding 7 is een getal van de Most High. Het is een goddelijke getal. Maar Cain is Lamech zegt zo, omdat hij de kleinzoon is van Cain, zegt hij, als vroeger, als Cain leeft nog steeds, hè. Als Cain gewreekt wordt, 7 keer, als je hem probeert te killen, word ik, Lamech, 77 keer word ik gewreekt. Gaat vengeance op je komen. Ja, gaat wraak op je komen als je mij doodmaakt. Oké? And Adam knew his wife again, and she bare a son, and called his name Seth. For God, said she, hath appointed me another seed instead of Abel, whom Cain slew. And Adam knew his wife again. Zie je, zo ken je een vrouw, door seks te hebben. And she bare a son, maar ze moet alleen seks met jou hebben, geen andere mannen. En ze kan nooit meer weg van de hele leven. Maar denk je dat die chickies van nu dat gaan doen? Ze hebben om een dik zijn gehad. Dus het is beter dat je geen enkele vriendin hebt. Anders heb je alleen maar problemen, En je gaat weer moeten vechten en zo. Nee, ik vecht niet voor de chick. Daarom, de scriptures zeggen, je mag naar de hoeren. Dus als ik echt iets wil, ga gewoon naar huis. Ik check even naar, toch, een paar chickies die naakt zijn of zo, pap. Dan ga ik gewoon naar de huis. Dat is doof. Je mag naar de hoeren. De scripture zegt dat. Judah ging naar de hoeren. De Most High zei helemaal niks. De Most High had zelf tegen de profeet Hosea gezegd, ga die hoer daar neuken en maak kinderen met haar. Maar dat was voor een andere reden. Er zijn zoveel scriptures waar je ziet dat de kinderen van Israël gewoon naar hoeren gaan. Ze gaan gewoon naar hoeren. Je mag. Dat nog tenminste. Tenminste krijg je nog wat, je toch. Dan krijg je nog zo'n pussy. Zo'n wet pussy. Zo'n pussy, zo'n female body. Okay. And Adam knew his wife, and she bare a son, and called him, his name, Seth. Oké, nu gaan we kijken wat Seth betekent. Seth betekent compensation. Goedmaking, als het ware. Wacht even. Dat woord Seth betekent compensation. The third son of Adam and Eve, also known as Sheth. Compensation. Het is verzoening of zo, als ik het goed heb. Compensatie. Ah, ja. Oké. Compensation betekent compensatie. Ik zei verzoening, vergoeding. Maar dat is het ook. Maar hun gebruiken die elite woorden. Dat komt niet in mijn hoofd. Als ik het lees, weet ik wel wat het betekent soms. Anyway. Dus zie je, je naam betekent iets. Vooral van vroeger. Als ze je bijvoorbeeld Michael noemen. Michael betekent one who is like God. Eén die net als God is. Daarom zie je Michael Tyson, Michael Jackson, Michael Jordan. Ze waren allemaal de top. Eentje was top in dansen. Eentje was top in entertainment. Eentje was top in vechten. Je naam bepaalt hoe je bent. De naam Leroy betekent king. Daarom hebben die witte mensen in die film gedaan. Dragon. Leroy. Hey Leroy, boy. Leroy, het betekent king. Maar we gaan gewoon verder nu. Dus Seth was de derde zoon van Adam and Eve. And to Seth, to him also there was born a son. And he called his name Enos. Then began men to call upon the name of the Lord. And Seth, to him also there was born a son. And he called his name Enos. Then
began man to